de derde gast, of beter gezegd de derde gasten aan tafel, dat zijn twee ondernemers, zijn twee media-ondernemers. Chris Smits en Chris van den Munkhoff. En zij zijn in de gemeente Bergen de Maasduinen Courant begonnen. Ik heb hem hier in mijn handen. Heren, welkom. In een tijd waarin we steeds minder lezen en er steeds minder kranten uitkomen, beginnen jullie een nieuwe krant. Heb je er goed over nagedacht? Nee. Ja. Waarom? Waarom? De gemeente Bergen die had een wens met het wegvallen van de Via Bergen, de krant die, zeg maar, waar de gemeente haar publicaties wekelijks in deed. Dat kwam te vervallen in de gemeente Bergen en sowieso in heel Limburg. En de gemeente Bergen die wou nog graag tot nog minimaal 3 jaar de gemeentelijke publicaties in printvorm aan de burgers werd aangeboden. En toen zijn ze op zoek gegaan naar partijen die daar invulling aan zouden kunnen geven. En dat zijn wij geworden. Komt die iedere week uit? Nee, 1 keer de 2 weken. Bewust gekozen voor een start met 1 keer in de 14 dagen. Bergen is een relatief kleine gemeente. Kijk, we maken al jaren, 140 jaar dit jaar, Pelemaas. Nou, die komt wekelijks. Verre is ook een grotere gemeente. Bergen is wat kleiner, wat compacter. Is qua nieuws ook een beetje minder. Dat is gewoon zo. En gaat de krant eigenlijk goed lopen, dan kunnen we overwegen om naar een wekelijkse frequentie toe te gaan. Kunnen jullie iets zeggen over het format van de krant? Niet het formaat, maar de redactionele formule? Nou, dat is een van de dingen waar we onderscheidend in willen zijn. Ik kom vanuit Maasduinen Centraal, dat is, zeg maar, ons mediaplatform in de gemeente Bergen en Gennep. En we zijn 100% digitaal. En toen de gemeente kwam met de vraag van, nou, we willen print. Toen heb ik gezegd in eerste instantie van, goh, waarom zou ik dat doen? Want dat is voor mij niet 1 stap vooruit, maar eerder 2 stappen achteruit. En, pas op. Nou, daar ben ik het dus niet mee eens. Nee, maar dat houdt ons ook bij de scherp. Maar dat komt natuurlijk omdat ik vanuit digitaal naar print denk. En vervolgens heb ik gedacht van, nou, als we daar invulling aan willen geven, dan moeten we het anders doen dan al het andere dat er al is of is geweest. Want anders is het, ja, volgens mij heeft geen zin. En dat is ook de reden, als je de krant bekijkt, dat je een hele aantal QR-codes ziet, waarmee wij onze digitale content aanbieden via de krant. Mensen kunnen met de telefoon een cameraatje erboven houden en je krijgt of een filmpje erbij, of een podcast, of meer foto's, of meer tekst. Maar vanuit mij gedaan ben ik op zoek gegaan naar de crossover, naar de digitale wereld. Maar dan nog, we hebben natuurlijk dat nieuws digitaal en dan heb je het nog niet in krantvorm. En toen de gemeente dus nogmaals had gevraagd van, goh, wil je daarin meedenken? Toen was voor mij eigenlijk een vrij logische keuze om op zoek te gaan naar een goede partner die alles van print weet. Want ja, als je het zelf geen verstand hebt, dan hoef het wiel niet opnieuw uit te vinden. En die partner is het eigenlijk niet met jou eens als het gaat om de toekomst van het papier, om het zo te zeggen. Kijk, wij maken al 140 jaar papieren kranten, maar we maken ook al 25 jaar televisie, we maken ook al 20 jaar internet, nieuws. Dus die crossover die Chris nou als nieuw ervaart, is voor ons eigenlijk al een beetje meer vertrouwd. Daarom zijn we ook bij elkaar uitgekomen, omdat we daarin dezelfde gedachte hebben. Je kunt niet alleen internet doen, je kunt niet alleen papier doen, je kunt niet alleen televisie doen. De mediamix is tegenwoordig steeds belangrijker voor de ondernemers om hun boodschap over te brengen naar de consument. En ik denk dat we dat met Maasduinen Courant in de gemeente Bergen, zowel op papier als digitaal, met dit product heel goed kunnen. Nou is tegenwoordig bij kranten de bezorging een grote uitdaging. Daar zul jij bij Pelemaas denk ik van alles vanaf weten. Ja. Hoe hebben jullie dat georganiseerd? Bezorging is het probleem van nu en de toekomst, met name bij huis- en huisbladen. Ik ben blij dat ik bij Pelemaas goed georganiseerd ben met een eigen bezorgteam. Bij Maasduinen hebben we het iets anders aangepakt door het verenigingsleven in de gemeente Bergen erbij te betrekken. Hierdoor kunnen wij die vereniging een vergoeding geven en de inbreng die de gemeente Bergen heeft door een aantal pagina's bij ons in te komen, gaat eigenlijk indirect weer terug naar die vereniging als een soort subsidie om hun activiteiten daarmee te bekostigen. Dus het mes snijdt in dit geval ook aan 2 kanten. Ja. Je ziet tegenwoordig in communicatieland dat er ook steeds
het zenden en ontvangen, hè, dat gelijkwaardig is. Dat het niet alleen maar is, we hebben een krant, daar zitten we alles in. Maar dat mensen ook kunnen reageren. Met de QR-codes leg je al een verbinding met offline en online. Ik kan me indenken dat je ook content, inhoud kunt krijgen van verenigingen op een andere manier die ook kunnen reageren op een artikel. Zijn daar al ideeën over? Ja, natuurlijk. De meeste berichten zijn dus ook digitaal beschikbaar. Daar is het natuurlijk heel makkelijk om interactie mee te zoeken. Ze verschijnen op de social media waar mensen hun mening en discussies over onderwerpen en thema's kunnen brengen. Maar we draaien het ook om. Wij staan dus ook open als krant om content te ontvangen die wij gaan plaatsen. En dat kunnen foto's zijn van toen en nu, maar dat kunnen sportberichten zijn. We willen eigenlijk dat de Maasduinen Courant echt een huis-en-huisblad wordt voor en door de regio. En dat mensen de affiniteit ermee hebben. Tot ze blij zijn, tot ze iedere 14 dagen, tot ze eigenlijk al zitten wachten op de bezorger van wanneer komt hij weer. En dat zul je ook zien. We hebben daarin veel beeldmateriaal zit erin. Je ziet heel veel verschillende manieren van berichten. En over de ene keer is een column, en een column kan naast een ingezonden stuk staan, waarnaast weer een redactioneel stuk staat. En daar komt natuurlijk gelukkig ook af en toe een goede adverteerder tussendoor gevlogen. En die combi, dat maakt het dat we daar een krant hebben liggen. Waar we denk ik heel trots op kunnen zijn. Ook omdat we, als je daar gaat kijken naar de verhouding adverteerder en redactioneel, dat daar een hele goede verhouding in zit. We hebben er bij de eerste editie eigenlijk meteen al voor gekozen om op te schalen naar meer pagina's, in plaats van redactionele pagina's in te leveren voor advertenties. Dus op het moment dat we die verhouding dreigen scheef te raken, dan zullen we er eerder voor kiezen om redactioneel meer content in de krant te gaan zetten. En wat vond u van het kratje? Nou, het is allemaal hetzelfde. Gewoon een beetje informatie en meer is dat ik niet. Ik vond het andere krantje mooier. Te gaan zetten. Chris vraagt de nieuwe generatie krant, maar misschien praten we daar wel over. Vraagt dat ook biedt het ook andere mogelijkheden aan adverteerders? Kunnen ze dan ook meer? Want je kunt nu ook, je zou bij wijze van spreken, je commercial in de krant kunnen hebben. Ja, je kunt in principe de adverteerder ook een QR-code aanbieden. Waarmee dus de lezer, als hij die QR-code gaat gebruiken, naar de boodschap van de adverteerder gaat. En of dat dan een filmpje is, of dat een foto is, of dat een berichtje is van, ik noem maar wat, een Lamborghini Hoeve die een prijs gewonnen heeft. Laat een voorbeeld noemen. Laat maar een voorbeeld noemen. Ja. Die mogelijkheid, die interactie, die wordt steeds toegankelijker. En men zegt wel eens van de jeugd wil geen papier, maar de jeugd leest nog steeds papier. En zeker als je het lokaal interessant maakt, voor en door Bergenaren, dan is dat zeker een succes. Ja, als ik daar nog op in mag haken, en waar wij met de Maasduinen Courant denk ik heel sterk in zijn, is dat wij die regio, wat best wel een moeilijke regio is, de gemeente Bergen, de kop van Limburg aan tussen Grens en Maas. Het is een smalle strook, het is een uitgerekte strook waar relatief weinig huishoudens zijn. Dus daar hebben we, er is eigenlijk geen medium wat echt huis aan huis bereikt. En daardoor zijn wij als Maasduinen Courant heel interessant voor die bedrijven, die adverteerders die rondom de gemeente Bergen, dus iets verder ervan af zitten. Waarom? De inwoners van de gemeente Bergen moeten eigenlijk altijd in de auto stappen om een paar schoenen, een paar sokken, whatever te halen. En dan is het de vraag, waar rijden ze naartoe? Rijden ze naar Venray, rijden ze naar Horst, gaan ze Duitsland in? Die ring die daar omheen zit, als die groep mensen in de Maasduinenregio wilt bereiken. Ik neem aan dat je bij Venray moet stoppen dan, hè? Nou nee, de PDMA's-adverteerder, daar kan het Maasduinen Courant weer heel interessant voor zijn. Want een Venrayse ondernemer ziet een inwoner uit Bergen liever naar Venray komen, als dat je naar Boxmeer gaat, of dat je naar Kleven gaat, of dat je naar Gogh gaat. Dus ja, de Maasduinen Courant is interessant voor de Bergenaren, maar ook voor de regio eromheen. Ja. Als je gaat praten over de ondernemers. Ja. Het is de eerste editie? Ja. 3 jaar? 3 jaar minimaal. Om mee te beginnen. Maar kijk, Pelemaas bestaat 140 jaar, wie weet.
Ja, dus nou ja, jullie hebben nog ambitie, hoor ik. In ieder geval de ambitie, om heel oud te worden. Nou, dat is ook een mooie ambitie.